met Simone Scheffer. Maar alles over het kampioenschap van sportclub Cambuur. Cambuur na het 13e jaar weer in de eredivisie. Duizenden Ljouters huldig je spelers in de nacht. En supporters joggen uit naar het derby met Heerenveen. Goeien en welkom bij deze extra uitsturing van Joert. Cambuur is kampioen, daar is niks meer aan te doen. Dat is net één echt oprekken hier bij de dags. Cambuur is justerjoen in Rotterdam kampioen worden in de Jupiler League. En spelen dus Takomir in de eredivisie. Concurrent Volendam verleer van Go Ahead Eagles en Cambuur zelfs woon van Excelsior. En doe, goed feest los. Op Woudestein, dat de Ljouters spelen, ontplofte alles en elke nien maar een Cambuur het. Ja, leuk, maar dit werd nooit, hè. En we hadden er altijd in geloofd. Ik had er echt in geloofd. Onvoorstelbaar. Jongen, ik ging gewoon les van het hart. Van die sprint hierheen. Mooi, jongen. Die meesten zijn helemaal gek. Hier hebben we voor die een Cambuur. Hoppa! En zo begon het allegear. Orenloeren van de wedstrijd komt de spielersbus aan in Rotterdam. Net één die dan nog weet hoe dit oor in de cel. Hoe is het? Goed, hè? Goed. Goed. Ja. Span? Nou, gezonde spanning. Dus, mooi weer. Lekker knallen. En dan zien we het wel, Jan Vincent. Even later arriveert ook de schaal bij het stadion. Een replica, want de echte is in Deventer bij Go Ahead Volendam. En in eerste instantie is dat terjochte, want Volendam komt al vlug op vastsprong en is bij die staan hoe dan ook kampioen. Een zwargelijke blik bij Henk de Jong, maar zijn ploeg kan niet oostwan als zelfs winnen. Na Jelloeren komt Cambuur op vastsprong. De paas is van Bakens, knappe actie van Erik Bakker en via de binnenkant van de peel zit hij raak. Cambuur komt op een 1-0 vastsprong. En op hetzelfde moment maakt het Go Ahead Eagles gelijk tegen Volendam. Maar Nick Kolder scoort in 2 instanties. De sfeer slacht om in het voordeel van Cambuur als Go Ahead krijgt wat het skoft echt nog op vastsprong komt. Weer maar Nick Kolder. De goede berichten komen terug bij de Cambuur supporters. Bij deze staan is Cambuur kampioen. Virtueel heb je hem binnen. Ja, maar dat is nog niks, hè? Nee, ja, dit is mega spannend. Onvoorstelbaar. We hadden zelf al dikker voor moeten staan. Ik vind dat wel goed voetballen. Maar ja, je blijft alleen maar op je telefoon kijken hoe het in Deventer gaat. En onvoorstelbaar dat Volendam toch weer voorkomt. Maar ja, we kunnen alleen nog maar afwachten. En krijgt na het skoft maakt het Go Ahead Eagles 3-1. Antonia scoort. En dan hoeft Cambuur alleen nog maar zelfs te winnen. En dat bloedt hier lang spannend. Want Cambuur viert de beslissing te matchen. Want kansen komen er wel. Hier voor Michiel Hemmen. Hij shit net zelf. Let het oer om Barto, maar die shit boetenspul. En dus gaat het net terug. De spanning is om te snijden. Henk de Jong wil zijn spelers wel naar varren te razen. En dan de beslissing. Adnane Tigadouini zwargt voor de 2-0. En dan is de buit binnen. De fles bier is groot en de opluchting ook, Tim Bakers. Ja, de prijzen tellen op de meter. Dus op het einde, en dat hebben we gedaan. Onvoorstelbaar, dit scenario. Wie had het kunnen bedenken? Want wie had kunnen denken dat Go Ahead het dan toch zal flikken tegen Volendam? Ja. Ik had het eigenlijk niet bedacht. Ja, nee, laten we zeggen, de bloemen moeten naar Deventer. De bloemen moeten naar Deventer, want zonder hen is het niet gelukt. Maar we hebben het hele seizoen met z'n allen gedaan en dat zie je ook. We zijn echt een groep geworden. Ja, en ik denk dat dat toch het belangrijkste is in een voetballerij. Dat je echt een team hebt die voor elkaar knokt. Ja, ook al zitten jongens op de tribune of naast het veld. Ja, toch zijn we er voor elkaar en dat doet het hem toch. Hier is dat feestje! Waar is dat feestje? Hier is dat feestje! Wat trakteren, jongen? Ja. Godverdomme, aardig wat centjes gaan de kosten, maar hebben ze wel verdiend, hè, die Go Ahead Eagles. Ja, ik ben trots op ze. Ja, hoe voel je, man? Het is ongelooflijk, toch?
Ja, ik weet niet hoe ik dat moet beschrijven. Het is echt niet normaal, het publiek erbij, echt ongelooflijk. En Sja sjocht verliezen eruit. In Volendam begrepen ze er helemaal niet van. Want de Skaal, die gaat naar Cambuur. Heerlijke beelden. Op de weeromreis naar het duel in Rotterdam ziet de Zwederik goed in bij de spelers in de bus. Maar Skaal en in een kampioensroes riet Cambuur al feestend naar het stadion in Ljouwert naar de wachtende fans. En verslagjouwer Jan Vincent van Zuiden, die mocht mooi. De schaal die is van ons, is van ons. De schaal die is van ons. Helemaal naar de kloten. Helemaal naar de kloten. Zelf lekker rustig achter in de bus? Ja, ik zit lekker. Ja, ik heb even, het eerste uur was ik wel even knallen, even gillen, gek doen. Maar nu ben ik vrij kapot hoor. Na de wedstrijd, 90 minuten in de benen en daarna nog half uur in de weer gerend. Dus nee, het was echt, het is echt mooi, het is niet normaal. Dus straks nog even de supporters, dus even uitrusten, dan kunnen we daar ook weer tegenaan. Het is natuurlijk fantastisch. We hebben historie geschreven, dus ja, het is echt fantastisch. En, straks hebben we nog feesten in het stadion, dus het is wel even leuk. Nou, jij als uit de jeugdopleiding van Cambuur, kampioen worden, hoe mooi is dat? Ja, het is natuurlijk wel een droom. Toen ik vroeger in het stadion zat, droomde ik erover om ooit kampioen te worden. En als het eerste jaar in het profvoetbal gelijk lukt, dan is het natuurlijk een droom. Ja. Hier is dat feestje, hier is dat feestje, hier is dat feestje. Kampioenen, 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 kampioenen. Ja, dit weekend is er nog net een officiële huldiging, omdat Joen de derde betinking is en morgen de viering van Bevrijdingsdag. Man dit Joen om 7 uur, dan wordt Cambuur huldigen op het Oudehuis Tjerkhof, troch het gemeentebestuur van Ljouwert. Maar om 2 uur vannacht waren de spelers al troch 6.000 enthousiaste supporters in het stadion verwelkomen en tassongen. Maar dit is echt fantastisch. Had je zo'n ontvangst verwacht? Ja, maar ik had het kampioenschap niet verwacht. Dus niet normaal. Dit maak je niet zo heel vaak mee, hè? Ik denk de supporters hier ook niet. Dus dat je dit ten eerste jezelf kan geven, maar ten tweede ook alle supporters is hartstikke mooi. Beseft het al, volgend in de Eredivisie.
Nee, nou net echt. Nee, maar dat komt door een per dag moet denk ik. En we zijn ook natuurlijk aan het feesten en alles, jongen. Dus alles komt natuurlijk gelijk. Wat je teweeg brengt bij de mensen, ja. Dat is een onbeschrijfelijk gevoel, echt geweldig. En wat doet dat met jou als jongen van Leeuwarden? Ja, kijk, ik weet hoe al die mensen die hier staan, hoe die zich voelen. En zo voel ik mezelf ook. Maar ja, voor mezelf heb ik ook zoiets van, ja, volgend jaar gaan we gewoon naar de Kuip en naar de Arena. Ja, dat is allemaal een niveautje hoger. Maar het is toch mooi om te laten zien van, we kunnen het ook. Nou, dat is wel duidelijk. Daar wie het feestje. Komend seizoen komen dus Ajax, PSV en Feyenoord weer op bezoek in Ljouwert. Maar voor een soort Cambuur supporters is dat net het meest wichtige. Yes! Op naar Kampioen! Op naar Heerenveen! Oh, ik dacht Ajax, Feyenoord. Op naar Heerenveen! Yes! Heerenveen, daar hebben we zin in. We're coming! Volgend jaar Heerenveen te slaan. En wat gaat er dan gebeuren? Ja, dat winnen we gewoon. Dat is wel voor simpel zat. Kampioenen! Kampioenen! Ja, 6 punten, zeiden ze in Ljouwert. Jong en oud gingen uit zijn dak juster jong. Dat hij kreeg alle jongen. En een van de jongsten troffen we juist in het Cambuurstadion. En dat is nou al een echte diehard fan. Heb je gejuicht? Ja, ook. Doe dat eens. Hoe deed jij dat toen ze... Oh, kampioenen! Kampioenen! Jij bent een echte supporter, hè? Ja. Kun je het woonschip ook zingen? We hebben een woonschip, dat laat ons zingen. We hebben een hartje, het is ons ideaal. Ideaal. Kom bij ons woonschip, dat laat ons zingen. We hebben een hartje, het is ons ideaal. De toekomst van Cambuur is verzekeren. En het Safir deze extra uitzending van Joet in verband met het kampioenschap van Sportclub Cambuur in de Jupiler League. Joen om 6 uur ben we er weer met Joet en daarin zorgen we ook vooruit op de provinciale derde betinking Joen in de Prinsentuin in Ljouwert. Nog een hele mooie dag te wensen. Doeg!